beminde geluivigen, uit de stad, van het dorp of het platteland. Wij zijn bijeengekomen om wat groots te vieren. En dat is de liefde. Wat is er groter dan de liefde en het eeuwige leven? En dat is verrekkers lang. Ik neem nog wet in de tijd. We beginnen ons verhaal honderden jaren terug. Kijken even naar de jaren 50 en belanden zo in het nu. 3 kleine vergeten momenten in ons eeuwige leven. 3 deugden die voor ons, geliefde gelovigen, een houvast geven. Geloof, hoop en liefde. Kijk eens naar boven. Kijk eens naar onder. En kijk eens door het sleutelgat. Het inzichtste wat ons een beetje houvast geeft, is geloof, hoop en vooral veel liefde. Aan u schenk ik mijn leven, mijn zieltje is zo rein. Mijn hart schenk ik mijn leven, door zieltje en kuis te zijn. Mijn hart schenk ik mijn leven, mijn zieltje is zo rein. Mijn hart schenk ik mijn leven, door zieltje en kuis te zijn. Mijn hart schenk ik mijn leven, mijn zieltje is zo rein. Mijn hart schenk ik mijn leven, door zieltje en kuis te zijn. Mijn hart schenk ik mijn leven, mijn zieltje is zo rein. Heb je wel eens in een jonge kus? Wat zei je? Heb je wel eens in een jonge kus? Nee, nog nooit. Dich wel? Ja, één keer. Ja? Wie was dat? Ja, ik weet niet. Oh, vertel, wie was dat? Ik weet niet wie ik dat moet zeggen. Ja. Was het fijn? Het was wel heel bijzonder. Wie heel bijzonder? Ja, dat kriebelde. Kriebelde waar? In mijn boek.
Maar hij is hem toch niet op de mond gekust? Ja, anders kriebelt dat niet. Maar waarom wil ze dat weten? Omdat ik wil weten wie dat is. Als ze non wil zweren, dan vergeet het maar. Nonnen kussen niet. Dat is het hem juist. Voordat ik non weer, wil ik weten wie het is om een jong te kussen. Ik wil weten of ik wel de goede keus maak, voordat ik voor eeuwig het klooster inga. Zo bijzonder was het ook weer niet. Nu heeft ze de kans. Tegen mijns, Om een jong te kussen. tegen mijns. Ja, Jacob. Nou, we vragen het hem gewoon. Zeg Jacob. Ik? Ja, dicht best toch Jacob? Ja. Eva heeft nog nooit in een jong gekust. Nee, doen Anna. Hij zich wel eens met een meisje gekust. Ja. Ja. Mijn moeder. Nee, een echt meisje. Maar mijn moeder is een echt meisje. Nee, dat telt niet. Een jong meisje zo wie wij. Ja. Ja? Ja, eindelijk hier. Op de kermis. In het spokenhuis, wie het zich aan mij vasthield omdat hij bang was. Oh, op de mond. Nee, ik ben zo gek op de wang natuurlijk. Oh. Zullen ze Eva wel op de mond durven kussen? Ik? Ja. No? Hey? Ja. Ik kijk wel uit. Als er iemand binnenkomt, bij dan... Er komt nemens. Kom tegenover een staan. Allee, kom. En nu kussen. Niet op de wang, hè? Op de mond. Vul ze wat? Nee, ja. Een beetje raar. Nou nog eens, maar dan langer. Wat ziet jij aan het doen? We stonden met een te praten. Is dat praten? En dat in Gods huis? Ja, ik moest hem van Anna kussen. Ik wil gaan niet. Oh, en ik word gedwongen. Nou, schijnbaar ook met die preutjes. Als gij het klooster in wilt, dan is de gelofte van kuisheid een golden regel. Schaam nog. Ik zal het voor deze keer door de vingers zien, omdat gij nog zo jong ziet. Maar weet dat in het begin alle verleidingen moet weerstaan en in kuisheid moet leven. Ja, zuster Adelgonda. En dich. Kwa jong. Dich zult dit wel aangesticht hebben. Ja, Ja, Nee, ik kwam gewoon binnenlopen met die dingen te rekenen. Ja, Ik dat nou, nou scheer ook maar weg, hé. Dat ik dat nooit meer zie. Ja, ze staat er gewoon daar. Ja, zuster Adelgonda. En ben je een paar weesge groetjes. Och, de jeugd. Het is al vergeven. O vrome vrouwen, heilige Ursula. Ik ben het niet weerd in nog schaduw te staan. Eeuwen hebben wij, de zwiegende zusters van de heilige Ursula en haar 11.000 maagden, achter tralies och aanbeet. In deze kapel, de och verneumd, verblief ik nederig en gedienstig in kuisheid en gebed. Ursula, uw naam zij geheiligd. En hoor mijn devote lied,
Waarschuw uw dienaar tijdig als zonnelicht in het verschiet. In armoede en toewijding verblijf ik... Adelgonda. Adelgonda, opgepast. Adelgonda, mijn sierlijke bloem. Dich aan te treffen, mijn grootste wens komt uit. Oh, pater Arnoldus, gij komt niet voor niks. Wat kan ik voor ook betekenen? Alles. Alles kunt geven mij betekenen. Vanmorgen ben ik bij het poetsen van het tabernakel met mijn pij aan het kruis blijven hangen. En nu is de zoomgans los. Kijk hé. Oh, ja, dat is nou vervelend. En gij had geer dat ik met nood en drood in de weer ga. Als je dat zou willen doen, zal ik ook eeuwig dankbaar zien. Oh, vind je dat niet wat erg lang? Voor dich is niks lang genoeg. Maar zoet je dat dan nou willen doen? Ja, kom maar, dan ben ik er vanaf. Maar pater Arnoldus, wat doet gij nou? Ja, je wilt toch ten zoon maken of wil ze voor mij op de knieën gaan? Nee, maar gij je nog ondergoed, dat is toch niet gepast? Wat moeten de mensen er niet van denken? Ik ken de kapel sloten. Nee, godshoes verdruur geen beheerde monnikenbeen. Kom maar op de tafel zitten. Wat? Ja. Geef je mij ook hand? Ja, op de tafel. Stap er maar op. Begrijp je dat? Ja, voorzichtig. Zo, ga maar zitten. Ja. Okay. Adelgonda, Ja? nu ik zo op dich neerkijk, kan ik nog langer genieten van nog oneindige schoonheid. Adelgonda, Ja? terwijl zich mijn zoon Max, vindt ze het goed dat ik van mijn droom vertel van vannacht? Ja. We liepen samen, hand in hand, door een zomerse wei. En ik had ze schoon uitgedaan, omdat het gras zo lekker kietelt onder die blote veut. En ik had een bloem geplukt en die had ik in die hoor gestoken. Wie kent dat nou? Nee, dat had ze afgedaan. En het bezien van een man? Ja, dat vond ik ook al heel erg vreemd. Nee, nooit. Nooit. Adelgonda, Ja. vindt ze het goed als ik wat stichtelijke teksten voorlees? Ja. O gij, die mijn hart beroert, met hartstochtelijke blikken. Door geloften is mijn verlangen gesnoerd, ik zal er mij in schikken. Is dat ook brevier? Nee, ik heb ook 's nachts niks te doen en dan zet ik mijn diepste gevoelens op papier. Oh. Ondanks hevige kwelling en knagende zielepijn, is mijn verlangen dicht in uw nabijheid te zijn. Gedachten zien vrij. Uw blonde lokken, uitbundig golvend, tintelen mijn gemoed. Uw schoonheid verblindend, doet sneller stromen mijn onstuimig bloed. Maar ik heb zwarte hoor. Uw donkere lokken omlijsten uw schoon gelaat. Ja. Een lieflijk portret, waardoor mijn hart steeds sneller kloppen gaat. Hoe zou het zijn u te minnen? Maar pater Arnoldus toch? Nee, zegt mijn diepste stem. Arnoldus, beheers je zinnen. Oh, dat is ook gerooien. Auw! Zal het een teken zien van de heilige Ursula? Adelgonda, blijf bij de les. Laat het vlees niet zwaak zien. Maar roer dus de kleur van de leefde. Of een onverbiddelijk stopteken. Uw lippen, rood
als glanzende kersen. Zo sappig, waaraan ik smachtend mijn zinnendorst kan lessen. O zoete herinnering aan een vervlogen tijd. Mijn leven nam een mending met vertederende zielespijt. Het is voor eeuwig en nu te laat gekozen werd voor het celibaat. Mijn ogen worden niet verhuld. Ze teisteren hem, die is zonder schuld. Wend af die blik. Laat niet verleiden. Deze kwelling is niet te benijden. Genoeg Arnoldus. Maak een eind aan dit geeselend ritueel en pijnig je verlangend hart niet te veel. Oh. Na dit welgevormde been neigt mijn hand nu heen. Oh, pater Arnoldus toch. De welving van uw rechterknie tintelt vol sensuele energie. Uw linkerknie geeft een gelijk genot. Op uw beide benen ben ik verzot. Oh, als het zo doorgaat, is het dadelijk de heilige Ursula en de 10.999 maagden. Oh ja. Zeg, wat is dit, hé? Help, Doe eens even rustig. Help, ik verbrand mijn fikken. Ja, zet die pan dan neer. Ja, dat kind niet, die heks zit achter me gaan. Wie die heksen achter mij gaat. Ja, dat lelijk mens wil eens heerlijk gebroeien kiep van me afpakken. En waarom zoet dat mens dat doen? Omdat het een lelijke heks is. Ja, Au. dan zet die pan dan maar heen neer. Kom snel. Wow, is dat smerig, jonk! Ah, daar is ze. Kom heen, ik tegen pakken rammel geef. Waar is mijn kiep? Een kiep? Ik weet niks van een kiep. Doe het niet zo onneuzel. Vrechte aap. Tenminste niet dat ik van Dombach kom. Ik weet niet wat je ervoor hebt. Aldegonda wat bestigen doen. Dag mevrouw Gertruda. Ik ben bezig met het maken... Zie ze dat dan niet, viswief? En in de kerk wordt niet geschreven. Aldegonda maakt mijn zoon. Kent u dat zelf niet? Pater Arnoldus was aan het kruis blijven hangen. Dan kijk maar goed dat het niet aan die kruis blijft hangen. Zegt het heet toch geen pas? Wat denk je niet van mij? Er zien kinderen bij jou. Kinder, die vlegel heeft mijn kiep gejat. Och, kiep. Ik weet niet wat je ervoor hebt. Door de keukenraam. Stond op het fornuis, ik loop even naar achteren, kom terug en ik zie hem nog net wegrennen de smeerlap. Dicht ging ze heen naar binnen met die pan. Ja, dat klopt, maar wie Dat net het ken niet. Wie had zich? Jacob, pater. Ja, Jacob is de ganse dag hier in de kapel geweest. Het vanmorgen zelfs de mis gediend. Maak dat de katwies. Ik heb hem heel binnen zien rennen met die kiep. Ik ruik hem. Ik ruik die gebrooide kiep, die moet hij ergens zien. Zeg tegen me eens even, vlegel, waar is ze dat biers gelopen? Zeg, hé. Dat loopt het verrekte heks. Algonda, doen wat. Wat moet ik doen? Ja, zorg ervoor dat dat verschrikkelijke mens even verdwijnt. Mevrouw Gertruda. Mevrouw Gertruda. Neem nog in acht. Je ziet die in Gods huis en in Gods huis heeft men zich te gedragen. Ik ga niet weg voordat ik krijg wat ik recht op heb. Waar is mijn kiep? Die kiep is hier niet. En nu de kapel uit. En voordat je de deur uit gaat, eerst een kruisje maken met het gewiet water. Toch is ze geluk, jongske. Maar ik kreeg dich nog wel. Dat moest niet menen dat ze zomaar mee wegkomt. Wat is het, pater Arnoldus? Heb je het warm? Of is het die begin die ook het vuurkeer heeft aangestoken? Weet jij zeker dat het huis hier van God zonder zonde is?
Adelgonda, waar kent zich dat verschrikkelijke mens van? Ja, zeg een klein winkeltje op het schriksel en aanmaakhulpjes Dus en dit warm has die kiep water. gejat. Ik kwam voorbij het open zonder keukenraam. En die kiep, die reep mij. Neem mij. Oh, en mijn maag zong dat liedje van honger. Dus mijn arm ging als vanzelf naar binnen. Ik kost er niks aan doen, pater. Lege meug niet. Nee, eerlijk. Ik zweer het op het graf van mijn moeder. Is die moeder doe het? Nee. Dat zei mijn papa ook altijd. Dus die vader is ook zo'n dief. Mijn pap is geen dief. Nee, die zit altijd dat we alles eerlijk moeten delen. En wat is nou eerlijk als zij alles hebben en wij gaan niks? Stelen meug niet. En overdwien en morgen vroeg terugkomen om te komen biechten. Ja, en dan vertelt ze en passant ook maar even wat ze met ons novice is uitgesproken. Maar wat heeft er met de novice gedaan? Vertel het hem toch maar niet. Maar mijn kiep, die wil ik ook... Afblieven. Die kiep blief hij. Die kreeg hij niet bestemming. Ja, maar dat is niet eerlijk. Ik heb honger. En mijn moeder heeft honger. En mijn vader heeft honger. En al mijn 12 broers en zusjes, die hebben ook honger. Dit moeten wij delen met 15 man. Dat hoeft ze niet te delen, jong. Moet ze zelf houden. En nou de roet. Dit is niet eerlijk. Ja, ik ben blij dat ze een stuk gekregen is. Arnoldus, waarom heb jij die kiep niet teruggegeven aan mevrouw Gertruda? Weet wie je? Weet wie, hè? Ja. Ik dacht aan ons tweeën. Wieso dacht je aan ons twee? Eerst kreeg ik het werm van dich. En toen kreeg ik het werm van die kiep. Dus ik dacht, als we nou samen... Wie samen? Ja. Een lekker hepke. Een lekker hepje. Ja. Het dicht is een lekker hepke. En die kiep is een lekker hepke. Oh, Aldegonda. Is lekker sappig kippige. En dan loopt daar het voer. Dat sap loopt er zo heen. Met dat sap loopt neven de kin heen naar onder toe. En, Kom heen dat ik het aflek. Bah! Bah, wat ze stik nou. Oh, Arnoldus, wat is dat lekker. Maar gedraag dich alstublieft. Lees nog eens voor uit die bukske. Dat bukske is goed. Oh, jij koene ridder, veroveraar van mijn kwetsbaar hart, voltooi uw minnespel. Ik verlang naar u met smart. De zomer nog gemaakt weer. Oh, maar u wekte in mij ongekende gevoelens die ik niet stoppen kan. Voltooi uw arbeid, gedraag u als een echte man. Adelgonda, denk toch aan de gelofte van kuisheid die we hebben afgelakt. Denk aan de heilige Ursula. Oh, heilige Ursula, bewaakster van de 11.000 maagden. En schouw hoe ik geniet aan een boom zo volgeladen. Mis men 1-2 pruimpjes niet. Oh, God allemachtig, vergeef me alstublieft. Oh, Arnoldus, wat is er gedaan? Nimmer ervoer ik Gods schepping in deze zuivere vorm. Mijn onstuimig bloed stroomt door mijn aderen als een wilde storm. Dat is een dief, kijk, daar is ook kiep. Wat ziet gij aan het doen? De leefde aan het bedrijven met mijn kiep? Leefde met een kiep? Kijk er maar niet nou, jong. Pak die pan, dat we waken dat we wegkomen van deze verdorven mensen. Wat ze waard, jong. Neem die pan naar mijn hoes. Die kiep, die zit vol met smerige zund. Ik hoef die niet meer. Mijn pap gelooft dit nooit.
En dit moet een voorbeeld zien voor ons fatsoenlijke mensen. Bah! Wat verderfelijk. Schaam nog. En kom ik niet aan met preutjes over Gods liefde. Als ze zelf de aardse liefde is afgezworen en de luid zich zo gewoon. Bah! Aldegonda, waarom heb je dich ook zo laten gaan? Ja, ik weet ook niet wat me gebeurd is. Ik wist niet wat me overkwam. En dat voor een non. Wacht eens even. Gij ziet we gos met nog mooie preutjes. Het waren toch alleen maar van die nachtelijke schriefsels? Ja, maar die hadden wel een uitwerking. Er gebeurde wat met mij, wat ik nog nooit heb met gemak. Zullen het werk van een duivel zien? Bedoel ze nou te zeggen dat ik de duivel ben? Ja, dit moet wel er nog gevaren zien. Oh, ben ik bezeten? Oh, dat zou kennen. Gij gedroog ook alsof het een duivel in nog zoot. En had mij ook te pakken. Zo mijn kloor. Nou, dank je, zuster Aldegonda. Dank je. Pater Arnoldus. Binnen kloostermorgen kennen wij een streng gebod. Liefde mug alleen verkloren aan de schepping van God. Binnen kloostermorgen zien we monnik en begin. Door ze leven hier verkoren, zien hoogtepunt te mogen zien. Binnen kloostermorgen is voor ons zijn hele eeuw. Dat wij mogen aanbidden, de schepping van ons leven. Binnen kloostermorgen volgen we het kloosterhuis. Zo vieren we Gods schepping in liefde en in bittere smet.